Iris Boetenpast organiseren een doedag voor interesseerde band uit groep 7 en 8 van alle basisscholen in de regio. Nevens docenten Miranda Stam reageren de band heel enthousiast. Je ziet dat kinderen eerst heel erg zoeken van wat zijn we aan het doen en wat moeten we hier. We hebben een stukje theorie gegeven over alles wat hier gebeurt in het lokaal. En daarna hebben we ze cavia's op laten halen en ook echt even met de dieren werken. Eigenlijk net zoals dat we het in de echte lessen doen. En dat doen we hier bij dier, maar bijvoorbeeld bij bloemen en bij plant en bij de theorievakken doen we dat hetzelfde. We laten ze echt even een dagje meelopen in hoe het hier anders ook gaat. Het weer echt heel leuk, wie ik heel veel dingen doen. Ja, ik vond het echt heel leuk zo wel. Leuk saai. Nou, we hebben wel veel geleerd met kubussen, zeg maar, om te tekenen. Ik vind het een superleuke squallen. Ja, ik had die heel leuk gewoon en het is gewoon een leuke squallen. We gaan een bloemstuk maken en tekenen en wiskunde. Ja, maar dat was het. Ja, of zo, maar een kubus tekenen. 3D. Ja. We gaan correct nog even bij de dierenwest. En we gaan tekenen. En we hadden ook nog drama. Dat ben enthousiast binnen, verneemt directeur Siebe Kootstra. Want het gaat goed met de squallen. We zitten zelfs in een gebied, als het naar een regio Noord-Eerst-Friesland, waar zodat dan heet een krimpregio is. Waar langzamerhand het aantal ben wat naar squallen gaat, achteruit gaat. Als je als squallen dan op het pijl blijven waar je zit, ben je eigenlijk aan het groeien. En in mijn geval is het dan zo dat we op het pijl blijven waar we zitten. Dus in die zin gaat dat goed. En dat gaat echt goed omdat we plan hebben om juist voor de toekomst het onderwijs te maken wat echt past bij de regio. De stikstofcrisis had de leerlingen van Iris echt te waanden. Maar het had net direct invloed op hoeveel leerlingen of daar aanmelden. Als je naar de toekomst van de groene sector, van landbouw. En in deze hoeken hebben we natuurlijk een grote melkveehouderij. Dus dat is actueel op dit moment. Dat we wel echt ook de omgeving uitnodigen op squallen. En dat is ook wel duidelijk ons plan. Om vooral de omgeving te vragen, jongens, wat ben nou het toekomstperspectief van hoe het 10 hier, hoe het 20 hier. En wat kunnen we onze band mee aan? Had de band die de doedag bezochten voor de squallen kiezen verschilt? Ja, eigenlijk wel. Ja, ik kijk wel. Nee. Ik twijfel nog een beetje. Jawel. Waarom dan? Ja, het is wel heel veel leuk, maar die dieren, daar gaan ze wel vol te dwang. Ik mag nog even zien, ik weet nog net. Ik vind het wel een leuk squallen, maar ja, ik weet nog net.